Goeie, ik sta hier op de bus en wil mij vragen om hier even een praatje te houden. Nou lijkt me dat vanzelf wel. Ik jij dat dit de stem van Koen is. Koen, Jetties had nog wel eens meer werken maaien. Wie is er nog bij het nieuwe skippercentrum voor onderwijsbegeleiding? Maar ik ben al een heel schof net meer. Oh, dit is de kamer. Ik zit tegen wat je zegt, maar hij zit hier. Oh, helemaal wat aardig. Nou, dan denk ik niet al vergeten, maar ja, dat maakt het niet altijd zo voor. Want het heeft een duistere breed. Om de boel een beetje op te scootsen. De meeste was wekker te maken. Dus nou stink hier even. En ik weet helemaal niet wat je maar gebeuren gaat. Dat mag het niet net zo voluit. Maar ik ben Albert Aankes. Wij staan maar de stand Friend Spirit, daar verderop. Dat is dus beroep. Dat is wat we door de meesten wekker maken. En ervoor zorgen dat er wel wat effectiviteit en plezier. Een soort ambitie. Dat is wat wij vieren te volgen.